Zo, dames en heren. Ik maak nog een tweede video, omdat ik nog even wat dieper wilde ingaan op het boek van Arnon Grünberg over Auschwitz, bij ons in Auschwitz. En ik wil dus een paar stukjes eruit voorlezen, omdat die mij dus extra hadden aangesproken. En ik denk dat Arnon Grünberg, die weet zelf ook wel dat mensen kopen een boek en dan lezen ze misschien het eerste hoofdstuk. En dan heb je nog geluk, maar daarna zetten ze het in de boekenkast neer en dan vergeet je het weer. En nou, ik heb er ook nog €25 aan gegeven. Dus dat is dan weer een aardige winst voor de uitgeverij en voor de heer Grünberg om dus geld te verdienen met het ophangen van akelige verhalen. En daarna wil ik die stukjes die mij dus aanspraken, die wil ik even voorlezen en daarna iets te zeggen in het algemeen over de wereld eigenlijk. Nou, een van de eerste stukjes die mij was opgevallen, dat is aan het begin van het hoofdstuk over de Sonderkommando's. Ik geloof dat het ook van Tadeusz Borowski is. En daar vond ik dus een stukje waarin dus hij te maken krijgt met het, in beslag nemen van kinderen, van mensen die aankomen met de trein. Dus samen met een andere figuur, een andere Henry. En toen stond er, hoor eens Henry, zijn wij goede mensen? Waarom stel je zo'n domme vraag? Zie je, vriend, er komt een volkomen onbegrijpelijke woede in me op tegen die mensen, omdat ik door hen hier moet zijn. Ik heb helemaal geen medelijden met ze, dat ze naar de gaskamers gaan. Voor mij mag de aarde ze allemaal verzwelgen. Ik zou ze met mijn vuisten te lijf willen gaan. Dat is toch zeker pathologisch? Ik kan het niet begrijpen. Och, integendeel. Dat is normaal. Voorzien en van tevoren berekend. Je bent moe geworden. Je komt in opstand. En woede laat zich het gemakkelijkst roelen op de zwakkeren. Daar struikelde ik een beetje over dat ik dat las. Want ik ben het er helemaal niet mee eens dat het begrijpelijk is dat je je woede koelt op de zwakkeren. Ik vind het sowieso helemaal niet begrijpelijk om ergens je woede op te koelen. En ik ben natuurlijk ook zelf regelmatig heb me kwaad gemaakt, maar ik heb dat niet. Dat ik dan mensen in elkaar begon te slaan of zo. Laat staan dat het ging om mensen die zwakker waren als ik. Wat ook heel ernstig is, is dat met het ziekenhuis. Dat heb ik dus in de vorige video ook geprobeerd uit te leggen. Dat Borowski die had eigenlijk geluk. Hij was intellectueel en werd dus geselecteerd om te helpen in het ziekenhuis en zo. En zo overleefde hij dan dus Auschwitz. Er zijn ergens anders ook nog vrouwen in blok 10. Het proefblok. Daar worden ze kunstmatig bevrucht, naar men zegt, met tyfus en malaria besmet. En dan worden chirurgische ingrepen uitgevoerd. De man die dit werk leidt heeft het vluchtig gezien. Hij droeg een groen jarenspak, een Tiroler hoed en vol sportinsignes. Hij had het gezicht van een goedmoedige sater. Hij schijnt professor aan de universiteit te zijn. Nou, dat zou dus Dr. Mengele kunnen zijn. Even kijken hoor. Dan hebben we nog een stukje, dat ging dus over die... Ga ik straks even opnoemen.
Wat ook mij aan had gesproken, er was een gedeelte. De lijken liggen niet verspreid over de gehele lengte en breedte van de ruimte, maar op één grote hoop. Dit kan verklaard worden door het feit dat de naar beneden gevallen korreltjes een dodelijke gas eerst in de luchtlaag vlak boven de betonnen vloer verspreiden en pas geleidelijk de hogere luchtlagen verzadigen. Dit dwingt de arme gevangenen om al vertrappend bovenop elkaar te klimmen. Wat een vreselijke strijd om het leven speelt zich hier af. Ook al is de prijs slechts 1 of 2 minuten extra leven, als ze zouden kunnen nadenken, zouden zij ook weten dat het geen zin heeft om hun ouders, vrouwen en kinderen te vertrappen, maar nadenken kunnen ze niet meer. Wie zich hier manifesteert is de reflex van zelfbehoud. Wat zich hier manifesteert. Ik neem waar dat onderaan de lijkentoren, de zuigelingen, de kinderen, de vrouwen en de oude mannen liggen en bovenop de sterkere mannen. Ja, nou ja, dat is natuurlijk het bewijs dat het echt gebeurd is. Hè? Dat zijn natuurlijk neonaties die willen kunnen zeggen dat met al die concentratiekampen dat wordt gebruikt als propaganda. Dus ze wilden kunnen zeggen dat die nazi's die waren dan veel minder kwaadaardig dan iedereen gelooft. Maar dat je dus iemand in een kamer stopt en die vult met dodelijk gas, dat kan ik me nog iets bij voorstellen dat je zoiets verzint. Maar als je een heleboel bij elkaar en in de kamer stopt, dan wat er dan gebeurt, dat moet je dus hebben meegemaakt. Dat verzin je niet. En vandaar dat ik dus dat zou aanspreken. Ik geloof dat ik nog zo'n stukje had gevonden. Waar stond dat nou ook alweer? Dat was ging over de zigeuners. En even kijken hoor. Dan was er dus nog zo'n stukje, het was ook zoiets dat de lijken dus op elkaar lagen. Op bevel van een SS'er was ik met nog een paar gevangenen met de goederenlift weer naar beneden gegaan. Daar moesten we in de kleedruimte de door de slachtoffers achtergelaten bezittingen verzamelen en op een vrachtwagen gooien die op de binnenplaats stond om de spullen naar de desinfectiekamer te brengen. Toen ik uit de lift stapte, stonden de kampcommandant Schwarzhuber en Dr. Mengele voor de deur van de gaskamer. Dr. Mengele deed het licht aan, boog zich voorover en keek aandachtig door het kijkgat dat in de deur was aangebracht om vast te stellen of er daarbinnen nog tekenen van leven waren. Na een paar ogenblikken beval hij de commandant de ventilatoren die het gas moesten wegschuiven in te schakelen. Toen die een paar minuten hadden gelopen, werd de deur van de gaskamer, die met een paar dwarsbalken dicht zat, opengemaakt. Nog voordat men de onderste had verwijderd, weken de beide deurvleugels onder de brug van de lijken uit elkaar. Toen ze helemaal geopend waren, viel de bovenste laad doden, die tegen de deur aanleunde, als een vracht van een zwaar beladen voertuig, bij het openen van de laadklep naar buiten. Dat waren de sterksten, die in hun doodsangst was gelukt zich een weg naar de deur te banen en daar de hoogste plaats in te nemen, omdat ze, als er al een mogelijkheid was geweest, alleen daar naar buiten hadden kunnen komen. Dat was bij alle vergassingen zo. De doden waren ook niet gelijkmatig over de gaskamer verdeeld. De meesten lagen op hopen, waarvan de grootste zich bij de deur bevond. Nou, dus zoals ik net al zei, zoiets verzin je niet. Dat ze dus op elkaar gaan, vertrappen om de godsnaam maar te overleven. Even kijken hoor, wat had ik nog meer wat op was gevallen? Even kijken, hier achterin misschien. Dat komt dan straks.
Broski, die, Tadej Broski, die merkt dus op dat dat dus, het was dus niet alleen maar een jodenprobleem, maar iedereen weet ook dat dus zigeuners en homoseksuelen en ook gewoon Duitsers die dus in opstand waren gekomen tegen de nazi's en tegen Hitler, die werden ook naar de concentratiekamp gebracht. Dus, en dan, als dus, daarom wil ik dus dat ook eventjes vertellen. Die Broski die schrijft dus, wij werken onder de grond en op de grond, onder een dak en in de regen, met een spade, de lorry, het houweel en het prikijzer. We dragen zakken cement, we leggen bakstenen op de spoorrails, we omheinen een stukken grond, we trappen de aarde vast. We leggen de grondslagen van een nieuwe, monsterachtige civilisatie. Eerst nu heb ik de waarde van de oudheid ontdekt. Wat een beestachtige misdaad zijn de Egyptische piramiden, de tempels van de Griekse en de Griekse standbeelden. Hoeveel bloed moet er zijn gevloeid over de Romeinse wegen, de grenswallen en de gebouwen van de steden. Die oudheid, die één reusachtig groot concentratiekamp was, waar de slaven het eigendomsteken op het voorhoofd hadden gebrand en waar de vluchten, waar vluchten werd gestraft met kruisiging. Die oudheid die een grote samenzwering van de vrijen tegen de slaven was. En dan gaat het nog even door over Plato en over Terentius en Plautus en over Cicero en Demosthenes. Ja, nou ja, goed. Nee eens. Ook achterin stond er ook zo'n stukje. Dat was van Jean Améry en Hans Maier. En die zei dus ook zoiets van, kijk, stond het dan hier ergens? Ja, dus hier stond ook zoiets, het is van Jean Améry. Zijn ze, de mens en de mensheid, onverbeterlijk? Te oordelen naar hun reactie op de grote vernietiging, zijn ze dat inderdaad. Hetzelfde narcisme dat uiteindelijk de verklaring van de Holocaust is, en ook de verklaring van het feit dat de mensheid die terloops heeft afgedaan. Precies datzelfde narcisme is de motor van de geschiedenis in warring. Hoe zou het anders kunnen? Zouden we echt denken dat we ongestraft zoveel mensen met de voorbedachte raden hebben kunnen vermoorden, de hele zaak onder het tapijt zouden kunnen vegen en nog lang en gelukkig leven? Zo oneerlijk wil de geschiedenis van de toekomst niet zijn. Daarom doen Indiase Hindoes en Indiase moslims elkaar aan wat ze elkaar aandoen om te voorzien in een minimale consequentie en continuïteit. Hetzelfde doen de Hutus en de Tutsis. De protestantse en katholieke Ieren. Daarom doen de Russen hun medeslaven aan wat de Noord-Amerikanen hun mede Latijns-Amerikaanse Amerikanen aandoen. Daarom gaat het tussen de Russen en de Amerikanen zoals het gaat. Daarom is een atoombewapeningswetloop. Inderdaad, dat is de blijvende reden van zulke sociaal amobische verschijnselen als individuele groepshebzucht die in ideologieën en ethische systemen wordt gerationaliseerd. Ja, nou ja, die Jean Améry die heeft erover dat in Auschwitz had het nauwelijks zin om intellectueel te zijn, want daar had je geen tijd voor, dat,
Daar staat het nog veel meer interessants. Het lezen van een boek over Auschwitz, dat brengt je iets verder bij zulke filosofieën als twijfel. Je kijkt natuurlijk de dood in de ogen. Beschrijvingen van dat soort gedachtegangen. Jean-Henri en die Tadeusz Borowski, die mogen spreken. Grünberg die merkt in het begin van het boek terecht op, als je niet in Auschwitz hebt gezeten, mag je er dan wel iets over zeggen. En vandaar dus dit boek waarin dus schrijvers aan het woord zijn die erin hebben gezeten en die mogen er iets over zeggen. Ja. En ik neem aan dat u het ook met mij eens bent. Wat leven we eigenlijk in voor een wereld tegenwoordig? Als je naar de media kijkt, dan stel je dus vast dat enorm veel films en televisieseries, die gaan alleen maar over agressie en geweld. Bijna alle films en televisieseries gaan over misdaad en misdadigers die elkaar overhoop schieten en elkaar in elkaar slaan. Het is de hele tijd maar knokken en vechten in al die films en televisieseries. Dan zijn er nog de videospelletjes. En dat is ook al dat je dan denkt van is niet iedereen een fascist die videospelletjes speelt? Want het is ook alleen maar moord en doodslag en alles kapot maken en ontploffingen en weet ik veel. En al die videospelletjes die worden gretig geconsumeerd. Iedereen wil dat kopen en dat geldt ook voor die films en televisieseries. Iedereen wil dat zien, die wil dat bestellen op Netflix en andere websites. En vroeger kocht men dus videobanden en cd's met al die agressieve, gewelddadige films erop. Zodat dan zoiets als Auschwitz of de slavenhandel met zwarte mensen, dat wordt dan vergeten of zo. Ik wilde eigenlijk nog verder gaan over mijn familieleden, maar ik heb deze video maar even opnieuw opgenomen. Dat laten we maar weer aan een andere keer over. Het is natuurlijk wel zo dat je ook dat ieder mens ook in zijn eigen omgeving ook enorm veel ellende meemaakt. En dan, zoals ik er zelf altijd over heb gedacht, is ik heb ook wel wat ellende gekend. Maar niet zoveel als de mensen in een concentratiekamp. En niet zoveel als al die mensen die in een slavensituatie zitten. En dat nog steeds, zoals ik in de vorige video probeerde uit te leggen. Ik denk dat ik daar maar mee afsluit dan. Ik ben dus het meest blij met mensen die zeggen van Auschwitz en de concentratiekampen, dat was niet alleen maar een jodenprobleem. En ik ben ook blij met al die zwarte mensen die zeggen, je moet niet alleen rekening houden met de transatlantische slavendrijverij, maar je moet ook rekening houden met de Arabieren, die hebben veel langer slaven gedreven. En je moet ervan uitgaan dat dus ook naar Azië zijn dus en overal in de wereld. En nog steeds voor onze industrie en voor onze kleding, daar gebeurt ook via slavendrijverij. En vandaar dat ik dus een vorige video maakte van ik vind dat ik ontzettend veel geluk heb gehad. Maar ik besef wel dat het dus ten koste gaat van andere mensen. Zo.
Ja, nou, tenminste, dat mijn eigen persoonlijke problemen dus een beetje weggelaten en ik heb het bij het algemene gehouden en bij de hele wereld. Twee video's gemaakt waarin ik dus uitgebreid aandacht heb besteed aan Holocaust en slavenhandel. En ik hoop dat iedereen het met mij eens is. Tot ziens.